Squallenklassen zeggen wel even 2 keer op doet de Afrikaanse delegatie de klas instapte. Wie kan zij weer op zeggen van het onderwijs in Wolvergeer. Een squallenklasse is hier bij gelijks 3 keer zoiets als in Burkina Faso. En het onderwijs daar is benamen theoretisch. Kijk, daarom wie de minister hier. Want op het Lindencollege wordt op alle niveaus zo'n praktiekonderwijs dien. En daar willen ze meer over weten. Nou, hij vreeg wat we dienen en toen gingen wij uitlezen dat we bezig zijn met een project. En dat we uit gingen lezen op Oreskwam, project. In het land binnen ze dwaande met het opzetten van een nieuw onderwijssysteem. Om samen meer mensen aan een baan te helpen. Het ministerie zocht daarom bij 3 squallen in Nederland. Hoe komt een delegage uit Burkina Faso, hoe komt hij nou hier te lonen? Omdat dit toch wel een vrij uniek concept is. En het unieke concept zit vooral in het feit dat wij bewust als school gekozen hebben voor het aanbieden van al het onderwijs in één en hetzelfde gebouw. Zonder onderscheid voor de basis, beroepsgerichte leerweg en het VWO. Squalben van het Lindencollege bouwde een solarboord en krijgt zulke soort onderwijsprojecten binnen nieuwsgierig van het ministerie. Très bonnes impressions d'un système intégré géographiquement entre l'enseignement général et l'enseignement technique.